En een hele tijd verlien kwam Simon Fuik, schreeuwer, ik maak er van programma's in Hilversum. Alles met het idee was wat mijn vriendschap te doen. En dan hebben we dan contact door. Er zijn fantastische dingen intussen al mij organiseerd. Bijvoorbeeld de vriendschapsdag in Haas. Maar dit is volle meer gebeurd met het leger des Heils. En Simon mailde mij. Zei, ik heb al die leuke dingen. Nou, ik zei, dat mag me niet een ding doen. Dan mag even Del komen. Ja, Dag meneer Fuik. Ik wil nergens liever zijn dan hier, jong. Nee, mooi man. Hoe is het? Ik heb, ja, super. Ja? Het is, voor mij zijn ik een paar maanden geleden al tegen, jongen, die vriendschapstrein die gaat doordenderen. Het is een groot succes Ja, geworden. het wordt steeds mooier. Weet je, wat je net noemde, Vriendschapsdag in Harlingen. Leger des Heils, weer 10 nieuwe avonden van de vriendschap in het komend jaar. Ja, want je hebt een aantal avonden van de vriendschap georganiseerd. Daar zit een artiest bij, maar je nodigt juist mensen uit om over vriendschappen te vertellen ook, hè? Ja, in de buurthuizen van het Leger des Heils, door het hele land heen, de grote steden, maken we een podium. Met Podium Harlingen maken we daar een podium. En daar vertellen we vriendschapsverhalen, maken we muziek. Juist voor de mensen die eigenlijk vriendschap nodig hebben om uit de shit te komen. Hè, onderaan de ladder bungelen en dan heb je gewoon een hand nodig om die ladder op te komen. Nou ja, dat is de gedachte daarachter en eigenlijk ook wel de gedachte achter het nieuwe project wat eraan gaat komen. Daar ga je straks alles over vertellen. Maar je bent hier niet alleen. Nee, absoluut niet. Je mag je eigen vrouw even introduceren. Nou ja, ik, echt waar, joh. Ah, nee. Nou ja, ik weet dat jij het kan, maar ik kan het ook. Ja, maar jij gaat dat nu doen. Ja, joh, nee, dit is meer. Ik ben nu tot nu toe steeds alleen geweest, maar wij zijn samen Podium Harlingen. Dus meer moet altijd alle techniek. Ze zijn net al normaal staat ze altijd achter de camera's en achter het geluid. Maar ze is ook kunstenares. Ze schildert en treedt eigenlijk voor het eerst wel redelijk mooi en heftig naar buiten. Ja. Met een aantal schilderijen in het komend weekend tijdens het atelier Route in Harlingen. Het is landelijk atelier weekend. Het komend weekend. Ja, ze kan gewoon geweldig schilderen. En ze heeft heel veel met muziek. Dus er zit heel veel overlap tussen haar kunst en de muziek. Maar de rest mag ze zelf vertellen. Maar dat ze goed is, dat kan ik wel bevestigen. Ladies and gentlemen, the one and only Mirjam. Hoi. Hoi. Leuk dat je bent. Ja, is goed. Ik even voor de radio. Sinds ik er een bij wil lid op dit staat even een paar werkers. Die had ze hier op de bar. Del zetten. Dan hoor je gewoon de verhelling op snijden. Maar even zien of uw sturing op YouTube. Zo 2 prachtige werken. Ja. Wat zijn dit voor werken? Ik heb hier aan de linkerkant, kijken links voor ons rechts, staat een stukje dat is gebaseerd op Vlinder van Rowan Hezen. Ja. Ik heb voor alle leden van de band heb ik een kleine illustratie gemaakt in een boekje Echte Vriendschap van Simon. En dat is allemaal weer naar aanleiding ook van de documentaire die we hebben gemaakt voor Nicky Verstappen. Dat jongetje van 11 in Heibloem. Ja. En dat heb ik bij elkaar gecombineerd en daar een poster van gemaakt en gelimiteerd uitgebracht. Ik vind hem erg mooi. En aan de andere kant? Aan de andere kant... Nou, nee, Simon. Nee. Even wachten, Simon. Even wachten. Sorry. En de andere kant, dat is echt een schilderij. En dat is een schilderij van Robin Borneman. Ja. En Robin Borneman is echt een geweldige singer-songwriter van Nederlandse bodem uit Os. Hij zit nu in Amerika met het Trans-Siberian Orchestra. Okay. Echt een geweldig groot spektakel. Ja. En hij komt ergens, na kerst geloof ik, weer terug. Of misschien nog ergens tussendoor. Ja. Maar hij heeft daar ook een poster van in ontvangst genomen in Paradiso. Ja. Niet zo lang geleden. En was er erg blij mee. Ik vind het ook heel mooi. Meisje shorts vooral waarom? Ja, Simon? Ja, sorry jongen. Nee, zit je te plagen? Oh ja, maar terecht. Want het is natuurlijk verschrikkelijk wat ik dan doe. Nee, ik wil even zeggen, weet je, vers van de pers, de Harlingen Courant, met de aankondiging van die atelierroute, waar dus die post te zien is. Maar wat echt bijzonder is, we hebben hem tijdens de visserijdagen, hebben we hem aangeboden aan de band. Tijdens de visserijdagen was Rowan Hezen in Harlingen. En we kennen ze dus inderdaad via die documentaire die we hebben gemaakt. En we hebben dat eerste exemplaar aan ze overhandigd. Nou, die foto, hij staat in de krant. Het doet er op zich niet zoveel toe. Maar dan kan je wel zien hoe onwijs blij ze mee waren. Want dat liedje, dat eerbetoon aan Nicky, dat is echt een heel waardevol liedje, ook voor die band. En ze speelt bijna nooit live, maar het is echt dat. Het is ook inmiddels 21 jaar geleden, geloof ik. Maar het is nog steeds staat dat liedje kaarsrecht overeind. En wij zijn, je bent dan verbonden. En dan is zo'n collage van tekeningen. Het hangt ook in de repetitieruimte daar. Het zijn er echt super blij mee. Dus dat is echt heel bijzonder, hoor. Ja. Te gek bent. Straks praten we verder, hoor.
Net alleen de atelierroutes, maar er komen al die projecten nu en Frunskip. En welkom bij Noorderwiel Live. Het is een heerlijke chaos hier, de dames. Vooral en heren trouwens, maak ik er even bij. Dankjewel. Vooral mijn holle joer. Ik ben een beetje rommelig, Simon joer. Ach jongen, hoe komt dat nou? Ja, dat weet ik niet. Ik weet niet. Altijd zo rustig. Echt zo'n mooie, rustige man. Maar ja, goed georganiseerd. ja, dan komt er tenminste wat van, hè? Maar goed, doe best ik van de organisatie. We praten aan met die vrouw nog even over de kunstroute van Haast. Maar even over... vertel zelf maar even. Er komt een vervolg op die hele Furnskips verhaal. Ja, het is echt een droom, hè? Soms worden dromen werkelijkheid, jongen. Dat is echt geweldig. Kijk, in de afgelopen maanden kwam er een open call vanuit... eigenlijk culturele hoofdstad Legacy, LF 2028 heet het. Er kwam een open call, een oproep voor cultuurmakers. Ik wist niet dat ik het was, maar ik ben het. Om met een project te komen om iets tegen eenzaamheid te doen. Het gaat uit van de gemeente Leeuwarden. En ik dacht, ja, eenzaamheid, dat is zo'n moeilijk begrip. Ja. Je bent alleen, dan ben je niet eenzaam. Maar eenzaam is een heel eigenlijk gruwelijk probleem. Ja. En toen ging ik met hen in gesprek om te vragen van... joh, wat soort dingen zoeken jullie? Toen kwamen we op de vraag van wat is nou eigenlijk het tegenovergestelde van eenzaamheid. Nou, een dag later was ik weer eens aan het hardlopen over de mooie dijk bij Harlingen. Ja. En toen dacht ik ineens, jongen, vriendschap. Ja. Vriendschap is eigenlijk het andere kant, weet je wel. Ik bedoel, dan ben je samen, je bent niet alleen. Je vriendschap staat ook voor geluk, elkaar helpen. Dus heel erg samen elkaar... En toen dacht ik, daar ben ik voor. Hier moet ik voor gaan. Dus ik heb een project ontwikkeld. Het heet de Karavaan van de Vriendschap. Het is de eerste keer dat ik het hier ga zeggen. Ja. Maar het gaat het hele jaar 2020 gaat het spelen. En moet je niet gaan lachen. Beloof je dat? Nooit. Ik ga op de bakfiets door de stad en de 35 dorpen van de gemeente Leeuwarden. Okay. En een aantal dorpen eromheen. Ook nog naar Sneek. Elke eerste vrijdag van de maand. Okay. Dus de eerste keer al op 3 januari. Zo. En steeds op 5 momenten van de dag naar 5 verschillende plekken. Eigenlijk om een feestje te organiseren. Ja, ja. En te zorgen dat de mensen die daar wonen met elkaar, voor elkaar, met een bakje koffie of met een broodje of een andere vorm. Ik ben eigenlijk alleen maar de verbinder. Ja. Door naar die plekken toe te gaan. En dan ontstaan er, als het goed is, in dat hele jaar 60 feestjes van de vriendschap. Ja. En tezamen is dat de Karavaan van de Vriendschap. Nou, ik bedoel, je kent me een beetje, ja. Maar dit is toch echt wel een droom die uit... Fantastisch. Het is echt geweldig. Nou ja, en weet je, ik wil het ook heel graag hier. Ja. Het is gisteren pas, ik hoorde gisterochtend 9:15, kwam het mailtje. Simon, je bent uitgekozen, want dat waren echt tientallen projecten die zijn genomineerd. 30 november wordt het pas bekendgemaakt. Maar ja, wij anders dan hier alvast. Hè? Ja, natuurlijk. Maar ook, want ik heb er van tevoren met je over gesproken, een aantal weken geleden. Toen was je trouwens ziek. Zat je grieperig thuis. Ja. Ik sta bij je voor de deur. Ik zeg bij je een stom verhaal. Maar omdat muziek ook een belangrijk onderdeel moet worden. Weet je, op al die plekken, dus dat is toch 60 keer... hoop ik dat het ook een podium wordt voor andere cultuurmakers. Om zichzelf te laten horen. Maar ook op die manier gaan we met z'n allen een bijdrage leveren... vanuit de cultuur, ook met sport, spel, schilderen, maar vooral muziek ook, om die eenzaamheid te bestrijden. Dus alsjeblieft, muzikanten van Friesland en verder buiten, dit is dé plek waar ze altijd samenkomen. Dus dit is ook de plek waar ik voor het eerst die oproep wil doen. Laten we dit in gang zetten. Ik noem het wel even info@podiumharlingen.nl. Ik noem dat echt even. Meld je aan. Ik ga er ook oproepen nog meer voor doen. Maar het moet echt een jaar lang feest worden. En dat we aan het eind van het jaar kunnen zeggen... we hebben met elkaar, met wat wij kunnen... de talenten die we hebben, de podia die we hebben... hebben we gewoon met elkaar die eenzaamheid bestreden. Gewoon kijken of we gewoon mensen kunnen verbinden. Iedereen. Ik vind het fantastisch. Kom er straks op weer terug. Jongen, de Karavaan. En dat op een bakfiets. Nee, ik ga je niet uitlachen. Respect, absoluut. Jongen. Jou die op. info@podiumharlingen.nl. Dus, met de bakfiets. Ja, met de bakfiets, hè. Wat een avontuur. Ja, nee, jongen. Hoe zie je dat voor je? Je gaat daar ergens in de kroeg of een zaal... of je gaat ergens... of je laat het er echt op aankomen? Nee, ik laat het niet op aankomen. We gaan het natuurlijk wel voorbereiden, maar... elke plek is mogelijk. Het kan een huis en een tuin, een park, een bejaardentehuis, een school, sportverenigingen. Maar nodig je jezelf uit dat je denkt, ik fiets naar dat dorp vandaag en ik zie wel? Of mogen mensen... De hele route, ja. We gaan het nog een keertje duidelijker laten zien, maar dit staat al helemaal vast. Ja. Wanneer ik in welk dorp, in welke wijk, et cetera, gekomen. Weer of geen weer? Ik laat het helemaal open aan de mensen. Weer of geen weer. Dat lijkt me ook magisch, jongen. Op 3 januari, begin februari, maar ook midden in de zomer, in de herfst. Aan het eind van het jaar hebben we 60 keer gehad in dat hele...
Dat is toch geweldig? Ja, dat wordt een fantastisch. En al gaat het vriezen, maar maakt mij het uit. Ik ga op die bakfiets. Ja, daar kun je op kleden. Ik kan me opkleden. En wat komt er in die bakfiets? Nou, ik denk ook dat is weer een verrassing, weet je wel. Ook nu nog voor mij hoor. Gewoon, het is echt de situatie creëren. Er zijn. De bakfiets is wel een bewuste keuze in de tijd van, weet je, heel erg online. Wil ik dit juist heel erg. Het is eigenlijk het toppunt van offline. Back to basic. Ja, enorm. Ja. En er gewoon zijn en zelfs als het uit de klauwen loopt het uit de klauwen. Ja. Blijft op sommige plaatsen rustig, dan is dat maar zo. Ja. Maar we geven de mogelijkheid aan de hele bevolking, aan al die cultuurmakers, om met elkaar dat feest van verbinding te maken. En jij gaat me er ook bij helpen, hè? Ja, absoluut. En ja, programma, ik kom er. Absoluut. Nee, je mag mooi, je kunt er maar rekenen. Jullie mogen nog niet weggaan, want jullie zouden maar tot 3 uur blijven. Maar jullie blijven nog even lang zitten. Want, ja, we moeten nog even praten. Nog één keer. Muzikanten, creatievelingen, mensen die wat met vriendschap hebben, meld je hem on. Want hij geeft dus het hele hier, de hele provincie terug. Nog één keer. Elke eerste vrijdag van de maand. Ja. Dus dat is makkelijk. We gaan door de hele, niet de provincie, maar de gemeente Leeuwarden, de stad en de 35. Maar Sneek ook nog? Ja, is waar. Ik maak een uitstapje naar de Waardhoek en naar Sneek en omstreken. En aanmelden alsjeblieft info@podiumharlingen.nl. Je hebt het net ook al 5 keer prachtig gezegd. Ja, maar we moeten erin drammen. Maar het kan natuurlijk ook via jou. Ik bedoel, dan komt het ook bij mij. Ik bedoel, zo is het niet. Maar alsjeblieft, jongens, niet alleen grijp die kans om je te laten zien, want het moet echt een mooi spektakel bijna worden. Spektakel is niet helemaal het goede woord, maar wel echt een iets waar we met z'n allen naar uitkijken dat het weer de eerste vrijdag van de maand is. Op al die plekjes. En verrek jong, het zijn mooie dorpjes. Dat wist ik eigenlijk helemaal niet, maar 35 dorpen hier omheen. Ja. En ook ik ga ook nog met die bakfiets door prachtige natuurgebieden, want dan denk ik, nee shit, dan moet ik zo en zo fietsen. Ja. En ik denk, jongen, dat is hartstikke mooi. Ja. Nou, dat wordt echt geweldig. Kan niet missen. Alleen fietsen, er zit geen motortje aan. Nee, ik weet trouwens, ik zit weer met mijn dikke rijden op zo'n racefiets. Ja, maar het is een die dwarpjes niet meer mooi, hè? Maar het is een bakfiets van voor de Tweede Wereldoorlog. Kijk. Ja, wat dacht jij? Spierballen kweken, goed. Succes, morgen. Met de atelierroute in Haas en de rest van Nederland natuurlijk. Simon Valk met de Caravan van de Vriendschap. Dank u wel. Tot de volgende keer. Mooi man. Deal. You got a deal.